Welkom in Marta's atelier. Een paar dagen geleden kocht ik mij deze verdunner van Cobra. Blijkbaar is dit iets nieuws, want ja, ik kende dit zeker niet. En het is veelbelovend, want wat ik lees is dat er minder tijdelijke kleurveranderingen optreden in vergelijking met water. Het geeft ook een mooiere verffilm dan wanneer de verf met water wordt vermengd. Het laat de verf sneller drogen. Het kan ook met water worden verdund. Het verhoogt de vloei en de transparantie, dus dat is heel wat. Als ik nu de verdunner van Cobra vergelijk met die van Artisan, dan zie ik direct dat dit hier blijkbaar een emulsie is, denk ik, want dit is wit en deze van Artisan is transparant. Aangezien ik meestal water gebruik als verdunner, ben ik echt wel nieuwsgierig naar wat dit product mij kan geven. We gaan eens schilderen. Ik zal nu een testje doen met verdunners. Dit hier is water. Dan heb ik de verdunner van Cobra. En ik heb de verdunner van Winsor & Newton, de Artisan. Als verf zal ik gebruiken ultramarijn en ongebrande omber, omdat dit twee kandidaten zijn voor onderschildering. Je gebruikt namelijk best donkere kleuren, aangezien je het licht van de schaduw moet scheiden in een onderschildering. Is het van geen nut om lichte kleuren te gebruiken. Waarom zal ik nu deze test doen? Wel, ik had gelezen hier bij Artisan dat het de werktijd langer maakt. Dus als je dit gebruikt, dan vertraagt dit de droogtijd van je verf. En hier had ik net het omgekeerde gelezen en dat is dat het de verf sneller laat drogen. Eerst en vooral zal ik verdunnen met water. En dan de rauwe omber. En nu zal ik de Cobra gebruiken. En ik zal een klein beetje verf hierop plaatsen. En dan nog de ongebrande omber, die ik eveneens zal verdunnen met de Cobra. En als laatste
de Winsor & Newton. Dan nog de gebrande omber. Ik zal nu kijken binnen een kwartiertje, het is nu 4:15. Om 5 uur kijk ik welke van de 3 droog is. Of misschien zijn ze alle 3 droog. We zullen zien. We zijn nu een dag verder. Gisteren keek ik na 15 minuutjes. En wat zag ik? Dat de verdunning met water, het ultramarijn en het omber nog erg nat waren. Bij Cobra was het ultramarijn droog na 15 minuten en het omber was kleverig. Bij de Winsor & Newton, de Artisan, was na 15 minuten het ultramarijn kleverig en de omber kleverig. Na een half uurtje was bij het water het ultramarijn en het omber tamelijk kleverig. De omber bij Cobra was ietsje minder kleverig en na een half uur was ook bij Winsor & Newton het ultramarijn droog en het omber minder kleverig. En dan na 1 uur was de menging met water nogal kleverig. Het omber bij Cobra ook kleverig en het omber bij Winsor & Newton ook kleverig. Als ik nu kijk, dan is natuurlijk het ultramarijn droog. Als ik bij Winsor & Newton kijk, is dit nog altijd kleverig. Bij Cobra kleverig, ietsje minder dan bij Winsor & Newton. En het water is ook kleverig. Dus het ultramarijn is extra droog, terwijl het omber nog altijd niet perfect droog is. Ik zal nu een dagje wachten en nog eens kijken of dat na 2 dagen het omber droog is. Wanneer je een onderschildering maakt met olieverf en bijvoorbeeld met omber, dan zal je uiteindelijk een klein beetje geduld moeten hebben vooraleer dit droog is. Dus vooraleer je begint te werken op deze onderschildering. Een oplossing is natuurlijk om een onderschildering te maken met acrylverf. Dat doe ik soms als ik denk van, goh, ik wil eigenlijk wel dezelfde dag nog op de onderschildering werken. Je kan ook op een natte onderschildering werken, maar dat doe ik niet. Of je kan natuurlijk ook een ander soort kleur gebruiken die veel sneller droog is, zoals hier deze ultramarijn. Dit is nu 2 dagen later, het is nu 2 uur in de namiddag en alles is mooi droog. Dus het vergt ongeveer een dag of 2 vooraleer deze omber droog is. Ziezo, dit was wat uitleg over verdunners. Dit van Cobra en van Artisan. Hoef je deze te kopen? Absoluut niet. Ik werk uiteindelijk heel graag met water en uitsluitend met water. Het is tenslotte watervermengbare olieverf.
Maar als je wenst, dan kan je altijd experimenteren met deze producten. Ik hoop dat je het interessant vond en tot nog eens. Dag!